Dan heb je een hele mooie nieuwe Peugeot partner als dienstauto. Echt een supermooi product. Super fijne auto om in te rijden. Ik weet het wel, het is een Franse auto. Nou en het reed goed. Het doet goed, het is nieuw. Komende jaren kan ik daar wel mee door. En even de muziek wat zachter zetten, anders krijgen we dat gedoe weer met de muziekrecht. Ik zet hem wel even uit, zo. Alleen met dat ongelukkige lichaam van mij, daarom mag ik ook een automaat. Beetje een probleem met mijn benen gehad, ik word ook 50 volgend jaar. Zet ik mijn stoel over. Dat wil zeggen, ik heb hier namelijk een ASS-stoel. Super fijn, zal een keer wel een keer in de revisie moeten, maar dat kan nog wel. Maar je hebt altijd hetzelfde probleem, de wang aan die kant. En die door het uitstappen, die slijten weg. Maar qua zitting is het allemaal nog hartstikke goed. Dan moet ik deze overzetten met een kabeltje, de gordelgesp. Met originele bevestiging, speciale steun erbij. Stekker erbij. En hoe komt het? Die stoel heeft dus een zij-airbag. Ik ben wel zo geweest. Ik heb hier de bedrading doorgeknipt. Waarom? Er zitten stekkers bijgeleverd van de leverancier, of leverancier in ieder geval de stoelleverancier. Alleen is een beetje zo universeelachtig. Wat ga ik dan doen? Originele kabel gebruiken. Ik heb uitgezocht wat de airbagdraden zijn. Niet meten op de stoel wat de airbag is, jongens. Want één ding zeker, dan weet je ook gelijk dat het de airbag is namelijk. En ik moet die bedrading even gaan solderen met een weerstand. Laat ik jullie nu even zien. Maar wacht eens even, Robert. Je hebt het over een airbag in de stoel. Ja. Kijk maar eens even terug naar een van mijn oudere airbag filmpjes. Of dat ik de zitting vervang van mijn Ford Mondeo. Mijn Ford Mondeo is weer APK goedgekeurd. Yes. Ook deze auto namelijk, deze Peugeot, heeft, net als mijn Ford Mondeo, aan de zijkant. En je kunt het zo mooi zien. Airbag. Een airbag. Dus hier zit een airbag in verbouwd. Op het moment dat je een zijdelingse aanrijding krijgt, dan ploft hij er dus uit. ASS-stoel heeft dat niet, de nieuwste. Volgens mij zijn wel leverbaar en zo. Maar ja goed, een stukje bewustwording. Ik kan gewoon niet lange tijd in zo'n stoel zitten. Is dat erg? Ja, nee, helemaal niet. Maar ik moet dus die airbag nu gaan foppen. Of ik moet dus de computer van de motor foppen dat er dus een airbag in zit. Daar zit bedrading op zo'n airbag unit. Ik heb die bedrading dus wel van de stoel afgeknipt. Op het moment dat de stoel weer teruggeplaatst moet worden, kan ik het zo weer terugplaatsen, netjes solderen, krimpcoat eroverheen. Ja, ja, ik weet het. Dan is dat allemaal weer goed. Maar ja, hoeveel ohm zou zo'n airbag nu hebben? Weet je, meten aan een stoel niet doen. Heb je namelijk een hele speciale ohmmeter voor nodig, niet doen. Computer ziet namelijk wel of die heel is ja of nee. Ik heb daar dus weerstandjes liggen in stekkervorm. En die ga ik eens even meten. Hoeveel ohm is dat nu? En kan ik ook bijvoorbeeld zo'n... Ja, laat ik zo zeggen. We gaan hem dus voor de gek houden. Kan ik het? Ja, dat kan ik, want ik heb namelijk weerstanden. Die weerstand kan ik dus gewoon doormeten. Dat is geen enkel probleem. Ik ga weer even naar binnen. Dus het geflikker begint weer. Sorry, ledverlichting. En hier heb ik die weerstand. En nu even de ohmmeter erbij om te kijken hoeveel ohm dat eigenlijk is. Nee, sorry, dit is niet de weerstand. Oh, stop. Grote meervoud. De weerstand die zit in een andere, op een andere stekker. Het begint alweer. Netjes schoon, hè, dit trouwens. Relatief. Oh, hier ligt hij. Dit is een contrastekker van een auto dan blijkbaar. En daar hebben ze twee draden aan zitten met een overbrugging er binnenin. Die overbrugging is zo, op het moment dat je namelijk je airbag stekker los trekt, dan wordt die airbag wordt kort gesloten. Dan kan er namelijk nooit per ongeluk een stroom doorheen lopen, kan die niet afgaan. Ook wanneer je de airbag nu weglegt, heel makkelijk, beide draadjes aan elkaar doen, kan er niks meer gebeuren. Dan heb je ook geen statische elektriciteit. Want geloof het of niet, daar kan zo'n ding al om afgaan. Ja, je kunt hem al met een 1,5 volt batterij zonder problemen laten ploffen. Ik zal de link van die oude video van mij wel even in de beschrijving zetten. Dan kun je daar eens naar terugkijken op het eind namelijk. Geeft de beste knal. Nu even de ohmmeter erbij en kijken wat hij dus, hoeveel ohmse weerstand die heeft dan de nep airbag. Even aansluiten. Deze meter is een keer stuk gegaan. En doet het redelijk goed nog. Ohmse weerstand. Ik zet hem hier tegenaan. Dan kunnen we het goed zien.
En wanneer ik de testpennen tegen elkaar aanhoud, heb ik keurig 0, ja, 0,2, 0,1. Je ziet een beetje een hapering, dat zou kunnen. Zo secuur is die niet. Tussen de twee draadjes werkt dus niet. Nu kan ik hier binnenin dus niet meten, want er zit dus een zogenaamde kortsluitbrug overheen. Die kortsluitbrug kan ik wel overbruggen door de stekker erin te drukken. Zet ik hem even in de bankschroef, om makkelijk te meten, en ik hou de draadjes hier tegenaan. En wat heb ik? 2,2 ohm. 2,2, 2,1, min die 0,1 zo'n beetje. Ik weet inderdaad om en nabij de 2 ohm te goed zijn. Nou, heel mooi. Dit is nou de originele kabelbom die aan de stoel vast zit. Met een stekker hier onderaan. Moment, hold your horses people. Een stekkertje voor de gordelherkenning. Dat je de gordel om hebt, kun je ook wat doorverbinden, doe ik niet. En een driedradige aansluiting naar de airbag toe van de stoel. Deze twee draden moet ik aansluiten, zou je zeggen die derde draad. Die derde draad is een extra massadraad op de airbag unit, op het stoelframe. Ook weer tegen ja, statische elektriciteit, dat het altijd gewoon goed aan aarde ligt. Hoef ik niet aan te sluiten, want er zit geen airbag in, ik heb alleen maar die weerstand. Hoe ga ik hem verbinden? Je ziet de krimpkous al zitten. Krimpkous, ja, thuis heb ik krimpkous. En die ga ik hierop aansluiten. Mooi even solderen. Gewoon er tegenaan houden. Er zei ooit iemand tegen mij, je soldeert verkeerd. Nou, dan zou ik eigenlijk inderdaad al meer dan 30 jaar verkeerd solderen. Ik heb ooit eens een keer een SCM-cursus gehad. En dan lieten ze mij zien, wanneer je de bedrading in elkaar draait. Het maakt voor de werking niks uit. Het moet gewoon vastzitten aan elkaar. Want zo simpel is het. Krimcoaster wel meer. Ach, zoveel mensen, zoveel wensen. Solderen, Robert, solderen. Ik zet de soldeerboot aan. Een Topcraft. Topcraft is het merk van de Aldi. Het ding is ook al jaren oud. Ik heb er twee gehad. Ik heb er al één versleten. Ik pak er ook nog zo met de hand aan. Hè? Even goed warm laten worden. Voordat we bezig gaan. Dat is één. En de andere kant ook nog, precies hetzelfde. Eenmaal. En tweemaal. En nu natuurlijk op de plek. Fantastisch. Hier gebeurt echt helemaal niets meer. Krimpkousjes eroverheen. Even warm maken. Waar is de aansteker? Originele kabelbom en de autokabelbom. En die klik ik zo in elkaar. Klik. En eigenlijk is het zo, wanneer ik nu de auto op contact zet, dan ziet hij geen storing in het airbag systeem. Laat ik dat eens even gaan proberen. Laat ik het zo zeggen, we doen het een keer met een aangesloten stekker en een keer met een afgenomen stekker. De storingen kan ik toch wissen. Aangesloten stekker, auto op contact. Olieniveau correct, dat vind ik al heel fijn. Geen storing. Heel mooi. Nu zal ik een keer de stekker losnemen. Contact uit. Sleutel eruit.
stekker uit elkaar. En nu de sleutel erin. Op contact. Kijk eens. Storing, airbags of gordelspanners. Nou, duidelijker kan het toch niet. Dus dan heb ik weet ik één ding zeker. Ik heb de reparatie goed gedaan. Of ik heb het goed aangesloten. En de sleutel eruit. Sluit het nog één keer aan om te kijken of de storing dan ook wegblijft. Of ik hem moet wissen, ja of nee. Keer weer op contact. Kijk, en dat is nou mooi bij Peugeot. Geen enkele storingslamp. Als je een Volkswagen Audi hebt, dan blijft die lamp continu branden. Dan moet je eerst naar de garage. En dit merk zegt gewoon, storing is weg. Dus waarom zou ik een lamp geven? Heerlijk. Nou, hij staat erin. Tik-tak. Tik-tak. Als een keizer op zijn troon. Wat een fijne stoel zeg, ook in deze auto. Ik heb die stoel al een aantal jaren en zal wel een keer ooit een keer gereviseerd moeten worden. Een nieuwe vulling erin, maar het zitvlak is nog hard. Goede steun, ook de rug perfect aan mijn goddelijke lichaam. Nog steeds goed passend. Net wat ik zeg, die zijkant hier, zoals je kunt zien, die is wat, wat versleten. Maar ja, dat vele in- en uitstappen, dat heb je al gauw. Daarom hebben ze er ook een kunstleren zijwang op gemaakt. En tot nu toe is dat gewoon fijn. Zo kan ik het nog langer volhouden in deze auto. En perfect dat de werkgever dat allemaal goed keurig regelt. Erg blij mee. Wat ik nog even van de rest te doen. Even met een tie-upje aan de onderkant van de stoel. Even die bekabeling vastzetten. Het lijkt wel origineel bijna zo aan de onderkant. Heel, heel mooi. En dan is het leed weer geleden. Dus, en nogmaals, mooi dat het zo kan, zeg ik altijd. Fijne stoel. Ideaal oplossing, geen storing op het dashboard. Er zijn ook merken, als je dat doet, dan moet je 1000 brieven ondertekenen. En dit mag niet, dat mag niet. Ja, dat werkt niet. Je moet gewoon iets hebben, storingsvrij, klaar. En ik ben van mezelf wel bewust dat er geen airbag meer in zit. Dus goed, bedankt voor het kijken. Tot ziens, tot de volgende keer. Ciao.